Arjimang, lukumang, saranasepsa deni foroisi igadri achtertuin, wispede, saranasepsa e kari wan sweet fasi, fiko arti de pres partori, sobu sowe jodi, na ala safe mama ser nang Noord gomit Zuid, Oost gomit West, ala sei we barodi. En tide was speciaal odi we barji des mafunu dape na marwina. Ja. Iya de malek Tokyo. Isabi tok ala de man fu dape masara pinas. Ja. Ala de mawe barodi. Want tide na mongotori. De bijis ma bota kijk luku yere luister. We yere. En dat lek fou sabi mi barodi baja sama masara nang. Dam janga brarut. Ja, mas kambo. Leksay taki tide na toy mongo taki ang ala de problem san dape. Maya fos mi bijing, fos bijing ng programa waftak des ma odina trase de diasporas ma alasan namang sa tanga trase wan de sa namang wasap ook to save sa jaso en unu o sorbo pal zani i beeldo wabi alasan wo sorry en wo di komentar tapato dati en un lek sa na save sa ja unelemboliseer we tak prisvaresan ya sama sa gambo Asatori de let's do the thing. natuurlijk Yere Archimang watami grandpa betak so. Yere let's do the thing. Okay. Betak tusan tegelijk. Okay. So, dat je verstand taki is er een universiteit dit in Suriname. ja Ja. ade Ja. dape da Oser. oser Ja. dapa made universiteit oser Ja. mara sare ma du dape Dape de mij leri fi furu, koromper, nanga lei. dus dape de mai Bedrigi. dus du atemi dape de mai anga de fes Ja, Alla de versie dape, aantal. alla de versie city slag dape. Oké. Maar een uitzondering op de regel de. en sanen Ja. sanen ba Visa atje egotek dufe na India a bulfen. ja Ja, India egotek. ego teken dape Ja, dape egotek. Zo. Anga friends and family. dat mi begrijp yo Ja. mana ma hoe dan hoe fa fa Yere ja. Mhm. In verstaan bundes terwijl economie funu. Ja. Ne waka sherifi. Ama a auto wa mambeta kwa economie betaka auto funu a na economie funu. Ego tap so achteruit. ja ja Isabi toch? ja En a fasi ook toelek goslaar. mhm Je verstaan at je maluku man kijk luku jere luister. Dat je verstaan taki. Nou, een diertor jere. ja mi begrijp Wabi ver halator di si. ja want usoren ba ma usoren ba Wabi takator di Ja. baka. Je verstaan. Want in berika van man wang. Isabi toch? 19.250. American dala Ja. en wang E wang. mana a cruza matik mi o menekos Dat totala sa ne kontap 81 dus of CBD. en Dala. ma yere no asensi dati ma yere no amango di as a kondre amango of amango jes revi Nee! da fada Wamang, wamner pankach, ja sing teka mang, anama se teka mang. Aksa man taki, Kong. te ei kong, de ko teka bel fu lei badrijanga laster, de ko tek dati, Ja. da ka je prati ji terawan. de man die slag Ja, in India isabito. dus dat nama oroko Ja. ook tu behalve pakket asal sama Nee, itu ja toch? oh oke Ja. oke Maar dat na India man doe. Oké, en pakket ama doe ja. Pakket ama doe ja, Oké, nak piket ja, oke praatjes ja ja. oke Isabi toch? So, dat we gwe moro fara. En ama, na gesentori we tak jara. ja met taji Dus nou een persoonlijke uitnodiging. En Ja, een ja. contradictory. Ja. Government to government. Nee. En asan dati. Nee, nee. Je verstaan. de mai gote kon fatu Nou, fatu de mij Oké. goteki. mhm Want de man, de man fu India, de man Ja. de tira konder dape. De man tak ek voet na chal, wanga man na no wan taki. nee nee Want dan mi berika dim lisa bere. ja Dan berika na mij go. Ja. Amo go taku voor de zonnepanelen. Zonnepa- Nga de sanda Ja, kote ja, de binnenland. kong. Ja. Ja, binnenland. ja Maar na sandati. nee ama beri kita kwe gote kon fatu Ja. nanga de mansa damse Wat jere ja? de beleid man matik me itu Ja, tu beleidsadviseur go. Fu sade mo advisera man dape. Taka nga bi. yere no beleid no de Nee. dat no de Ja. advisera ma dusang de ma to adviser dusang Du sami, miself no sabi yara. met yo mazerga ma Dus de mo adviseri fem go teka a label. ja dat Na nga bedrogbul. met ji Moksi na nga lasterbul. met ji Na 3-1. ja
Je vraagt zich af, sang na to eigen. En dan mi belasting par. Mga yung belasting. Naman, ang aduf na nga ba yun to? Meteji, ipayaslak. E payaslak ya. Nou, ano ka. En sinds dat hij, in het tachtig. Ja. Je bent kan gebruiken, de gehandicapten, en Ja, sociale project. Ja, toch? Isabi to. Meneer. Maar dan moet je guedape, isabo me, want in Nigiarte no tino duara. Helemaal niet. Kunoru ser fast Helemaal niet. Oké. De firstang archi malukumang moro mego protocol fa kabinet fa mego tu. Maar sa protocol dat tu. Je op een gegeven moment in een zijn tak morer, want mensen zeggen maar. Nee, mi sabi kada protocolo advisera ma sot korosa ma mueri. Dati. Dati uang. Moro. Inogo mitanga bijitagu da pepe amam go set protocolair tori so. Nee. Snoepreis. Ja, en een veiligheidsman dan. A veiligheidsman. Dat zou goed zijn. Afa man go draaien doi. Dat volgens mij tuara. Ja. Nee, zijn nou gewoon een snoepreis. Snoepreis. Ja. De man suma hanga asan aan. Ja, dat we beloning. Im hoor rekenen taki. Vis aja berekend tak 2020 de net om de hoek. Ja. Dan no komoro dus jere kote ka fatu. Maar jere want tra presa man be de ook toe. Abortok doef maar wina. Meneer. Pamat na pa mindiri. Amai steek met kop en schouder tussen de trama. Maar dat zou je doen dat. De waskoro de man bobo. Ote askoro bobo. De man make a belofte 1 mei 2015. Dus dat na libi verkiezingsbedrog. Met je want 1 mei. 1 mei. 2015 auto verkiezingen we 25 mei. En daar samsang abort nu. Udulo so nyaming. Udulo so nyaming. No, abodam no bong agwe. Abodam no de. Abodam no bong agwe. Meneer. Erg ja. Ja, wan no me here de mai takwan santaki bodam no bong. Ja. Voetbalscore. Fawa ka jimat. Want we begrepen dat. Ja, want hier no, de man zegt hier no. Eigenlijk voor zo'n takato dat hij. Ja. Usora bord. Ja. Toch? Want dat sorry baga. Ja. Dan so des mas dape srevi samsa en da takatori. Ja. Da takatori. So. We da luku ala de sandisi. Ma isap sa parsa bedrog edu. As plate swam. Ja boy. Dat de mai potis mai fetanga de serefi. Ja. Isabi toch, le krabu je mek des mij gedrag des serefi, nyan des serefi, teul des ma be lip so friet samanga des serefi, de je soetu aan fire dus as plate swam. Dus te de man be tak a parse bedrog na dat namang levenswater. Voor zorgen dat is mijn libin oneenigheid aan de serefi, familie onderling, isabi toch, bradanga sa onderling, de mij creëer, de mij drijf on weg. Ja. Tussen familie en mati en disi. Maar dat aparte bedrog lobby toch? Ja, want ze zijn verschrikkelijk onverdraagzaam. Maar je moet hem lukken toe. Sumare mij eigenlijk met de mafeti. Ja. Sabi toch? Ja. En dat zijn dat je bronberen. Ano kara? Ano bong. No. Isabi toch? Want de man zit de man om te stellen maar moro toch? Dat de proberen dapen. Juist. Ano kang. Ano kang. Isabi toch? Terwijl steekt de chibri. En met moeite, isabi de mijn onderhandelingen land die komen. Ja. Na onverdraagzaamheid de man, dat je kan het disi. Ja. Daartussen. Ano boon serefi. Maar dat je kan luku. Ja, om zo is maar. Ja, archi maluku manana sasa ba yokromo. Dat disi, de sansa woshi jamus, de wa exemple, fushi sang a president. Die friends en family sa ay dunanga a volk fuser nang pe potu me ku fetanga u sere dati u volk ook tu wa yonko meisje tampe ya fai gwangai aigo isabi fu saide me keiko ya mi sabi fu saide we ko protester ku a middelbare school. Okay, mas sama sende ko ya ngatanga e fai se fiko Wel, Jimmy konti ja wo komi kon ne de te yuta ki wo ko protester tide. Dus ik go fu wo kon en de chai kon protester. Ja, dati de beta ki de beta igi wa fesi ma ja beta igi wa de. Okay, en da sai fene fa pisina beta ki kon fu wo kom de chai go do tasani. Wel, dina de bo pa you, mi afende fu an fasi. Mi tampo ya so sama nga of de yonko wan fu mongo. Ama ya usabi ai pe film, ai acteur, ai do poema, ai do men so tu sani en wawang. Fai wanga in bala. Ai go bu. Muluku so na aksi aso no na tapa terrein fu na Mongo Festival. Fai efende. We isabi sanasan
Disi aan een protestactie. Disi aan een sani sade pikin be go een vakantiejob. En voor een vakantiejob, je drukt de pikin taki voor jij op de pikin, dem ko protest voor een middelbare school. Nou was maar de tegen een middelbare school aan je district. Maar gebruik de sama pikin boom. Nou gebruik de sama pikin taki die jou go oko, de nou pen ja money of die nou go protest, de nou pen ja money. If je kijk jou een vakantiejob, make je vakantiejob. En disi ja taki na rakere doen, de taki na NDP e protest en na de jongeren voor NDP de taki. En make je manipuleer de ayon ko follow voor mawina. Meke ja koli yam koli sevi na na mo tingi san sai de meke straight mo bigi sevi si fa atanya konto taki de sama sanya de sevi to luku au me oros ko ta panga de pikia so taki ja wanya sani de to de sama ko aso sai de ko awo ko den konto awo ko de ko na igide mano chai de ko fu ko protest yam me ko piki protest usa sabi okay that na sani dus wa meke mawina sama mokisianga de sevia wa fasija fiti uchaya sani gonawa wanya inheta ni mawina wan sabi pewego wa medal bara sikwa de be potita kijo potu wa medal bara sikwa na to da meke de potengi wa pede be potento if wa bi activity ja ka sai de meke dem do ata sani waki educatif anga educatif ya wa educatif centrum tu de bibliothèque de potu wan sikoto da meke de potema waki educatif anga educatif meke de duambo musan meke ja kolu sevia mawina mo we kolu sev we chai to we dulolo takama wina we kabanga de sanfu wabung we come yesi de dula usani Als mo konase fu sen campo. A puntje zo de na ministerie kaba. Alleen na board van minister en abolofu taki ay do alle zaken voor meke wan sportveld kwa Senkamp want Senkamp na wan gambi wijk die no wan tangson de wan pese voor de picking pe. No, if the picking the kwa, fusane kwa, the savusare de kwa. Who accident picking? No, hey, alasma janye parte maluku. If I say go about NDP of Mino Sabi, ma mungo festival funa. E we den ki bu fight gimaro we in Mino Sabi. Nei no. Nei no ma sene mi gwa usu, mi se fia fu mongo, mi se fia mongo. Abate la rosa yeta kilo no to. Sene mi gwa usu. Abate ta kilo no to ni sene mi gwa usu no fusang. Mina bire. Ko fight mungo festival wa me no bara ko fa no du. De so me president fu am when you know. When ki de piki. Arakera monitor. Facebook group check my Ya da tatu ama arakera monitor. Arakera mi monitor me kama suko pesi kwa asko. Ya sisa elige Me actimi service are piki ya konduya. Ya piki ya wanya medal bar skole me kede. Ma ya so na mo de sufu sira ko di de ba ofika ya. Adata usu. Efu na wandata usu de me ke abe brote. De mongo pikele lasiko. De mongo pikele lasiko. Adu wali le leli ne me ko boja siko. O adi asiko ya ko na joleli. No leli no. Da ya bi controller den tapu. Na bi controller den tapu. No, denki busa we du. Uno do sani tama awabi speech thing. Abasiko ko so to speech to habitat. Okay, Marshal Misijang, Jasiko ko ya so to speech to abi. Awabi speech ya. Make them go bo asko wanta pesi. Ya so na mugo festival e holi ya. Ko ita fu mugo festival for Masade maidu no. Maskola mapunta bora tapo me ko ba mara skola na to. Amedal barasko. Dei pasada di project. Sapasanga da di project. Sapasanga di project ko ma mette ke. Ya sa mette ko ba en le pelo ko ta ite ka udu sa ya fu fi wa pisi. Na fi pisi loiti. Loiti na pa fi pisi. Ko mette ko ba ana iwoko. Ama mette ko ga pesi ka ko me ka to me ka sta ka du sa gi ma wina. Si wanta kiasko amu ko yaso. Amu ko ma wina mi wani fa kon. Ma ana da tausu penkumba ta tebeli. Apa mi grandma de ani like ko da siaso. Fa. Ana iwoko to. Ko me like di do yaso da ya de pikin wasko. Ko de elop. Sa pure pikin internet photo na like das pukuno. Ana pre da sale ma ko do so sa yaso. Afudu ba kama. Kudu anju kanege wa wanya sanja ma wina wa wanye. Ko pre ma do sande ju me kede ma waktu atare ke be da ba wakom. Diga ma wina bigi sai wa ba ga busi sai. Kure ma me ko asko ju. Me jande pe do sangi ko fi PC that you one. Ma me kama ko do sande me ke kaba. Okay, na so ivolg ook toe taki want to picking want to sama de aso ook toe sa kaba de tevreden anga actie en yabita sama di supporta actie wel. Maar ja, ko luku sange pasaya so ook toe mo fa
kampen ja samen naar meneer Marcel, naar voorzitter of naar de man voor Stichting Kibi. En meneer Marcel, tide, je komt op het terrein P20 woko en is je wang drukte, zodat je wang niet taigi. No, sabia inyali biala sanika verwacht. Piki fo pingyu kabataki sanyo pasaya tide. Maar dat zijn ja normaal sani. En ala yu teo duwan sani. Ala yu samau de eens anga asan sawe du. I begrijp? Dus en dat je mogelijk rekenen. Oké. En je ziet ook dat je want de jongeren tekenen voor touw, voor dat je Stichting Kibi ne holy ontwikkeling ainima wina tegen te eigen aba a middelbaar sikosa mo kong ainya gebouw pe je ook. No, in principe me abio dat ina afas fa de denki maar me abio takien so. Want we see faida engo kon efu ubio taki Stichting Kibi e holy ontwikkeling tegen dat wabio de. Because if you look at Saudi, we take no, wabi recording studio, wabi rehearsal studio, wabi museum, wabi theater. Fusa de san dat idee. Kata kaya want voor de jongeren. Dat je na mogelijkheden ook creëer giding voor de kan ontwikkelen de talent en presenteer de talent. Als je tegen ontwikkelen, maar denk je. Is nog steeds ontwikkeling op een ander niveau. Je gaat van uit en nou udea nataki. Adi suralko gue nyo kwai nya pesa wanga suralko dea vanaf 2009 nyo dea anga suralko teke 2016 die suralko gue nyo dea die begrijp dat even lanti teken over dan moet ik respectie van zijn ousevi want aprecia de wie hebben de gambi busi die begrijp. Maar hoe make mooi te zeggen, wanga de community, hoe de doet het een en ander. Dan denk ik dat je de van hoe even hoe abiwanta idee voor doen sani dat we takin respect van zijn huis. En hij komt aquí bijna want 2 jaar geleden dat je Stichting Kibi abinet want toen zijn namen maar het sommige want toen zijn nu opgimi en na de zande de wanneer Stichting Kibi moet vrij gebouw voor asiko mo koyaso. Ide bereid wel voor dat? Doko, hoe de bereid. Altijd met aki ontwikkelen we wanneer de wan sta in de weg ja ontwikkeling. Maar liggen samen taki wabi a responsibility. Afanti wotu wabi naar de jongeren toe, wabi naar gontapu toe. Fawo do anga pisi woko, jo begin, jo investeer, aini kabatinyali. Dus if we vinden want dat oplossing taki you can go naar pe dan we taki problema de if we even moet creëren natuurlijk houdt ik moting voor even moet creëren dus maar no de ik had ik jangan lanti bezig etaki voor luku sana de mogelijkheden voor pe Stichting Kibi kan go futan door activiteiten door gide sama voor mongo. Dus even Stichting Kibi aan land de einde onderhandeling. Daar protes ja bij de van Odo. Ja, de van Odo, because no de we takken een commissie onder leiding van meneer Weidenbos. En dan me vinden vreemd dat die misitaki jongeren die geeft aan dat die NDP jongeren ook komen voor zoitaki een middelbare school moet komen. Weet je, dus maar ja, alles aan mij doen zijn in een fasie. Maar ik respect ik dat die ook toe. Want ik vader kon nooit meer ballen, nooit meer akiden. Dat mag doen als een meningsuiting, vrije meningsuiting. Je doet het niet, respect je fasie, de code no kosi. Weet je, respect. Naar de na nooit kiezen. Je begrijpt dus, allemaal lukken optie. Maar de onderhandelingscommissie zei de einde meneer Weidenbos aanging. Je zegt dat duur langer eten tot een oplossing? Ja, nou voor duur langer. Want we nog een Stichting Kibi, we vinden belangrijk ook toe dat die proces ik van de maak heeft aan moet beginnen. Ik begrijp en because we vier ja gebied en dat ik hoe de ja daar nabi ati. Met de barre school moet komen. Dat je want sami wani toe dat je moet komen. En van met de barre school komt toe. Ik kan liever een bijdrage aan je proces van Stichting Kibi de bezig ook toe. Namelijk de jongeren die je moet langer want dat zonde dat je traint de jongeren die een bepaalde leeftijd deden.
Je begrijpt dus, en je model van de basisschool komt, dat de jongeren bij eerder de tijd voor mooie waardoor hoe kan trainen man en niet de bepaalde samenleving. En het heeft allemaal zijn voordelen. We zijn niet tegen. Wat is tegen? Juist ook. Op breed die even komt. Ja, maar zeg gambo. Nou, hier is de man leggen dat we zijn man leggen en zie, afit zijn mij fiti. Ja. Om was scoren. Om een score. Was scoren met tegen. Die de man erin. Pe abort ben ik ba. Ja. Usia bord. Ja. En unufa programma disi we soru principale Ja. De sidaki disi na bedrog. Na bedrige. Na bedrigi jaso aan elkaar. Dat je kon leg uit bepaalde de man tegen iemand dat hier tegen de man dat hier no. Agronobom. Agronobom. Daarom oren we maar bouw dat pepa borde. Ja. Dus dankzij wano, wan ato auro atoso Ja. en dape wat rusa skorogo. Nee, in het akasan boembara. Wat rusa gooi. Loko no. Te de man het drento. Ja. Voor luchtkastelen. Dati, maar dat door de bank aan crew. Ja toch. Dat door de bank aan. Dus dat no a score trouwa luchtkastelen. Oké. Dus dat mij zweef. Dus zweef gooi na atoso. En dat pas scoren kom. Ja toch, gooi Ja, na ja. score zweef Ja. gooi na atoso. Ja. Dus een gebouw in een gebouw. Ja. De man is vallen, kera. Kara met teji. Ano kan, jongen. Dis na libi je reiste zijn voor ora sportu. Jere no masar gambo. Maar jere no. Weet de mij tak over a scoro. Ja. Toch? A bordbende. Ja. De man tak a bodem no boom. Ja. Dat apje man leg uit namens a crew. Namens een paar A pas bedrog. A bodem no boom. Dat betekent Albina's revi, a Mongo's revi. Ja. Dat je kan bouwen, zo dat je. Nee, de man broko alasan puro. De man evacueerde maar pur dape. Meneer. A bodem no boom dape. Maar mi denk kwantori masar gambo. Isabi, visa aja. Ja. Be na pesa bortok. Abe na van bindiri toch. Ja toch. Kan dat be 400 nefu. Wat ama taki, ama leggen taki, om een miljoen biljoen. 200 miljard dollar gorong. Miljard dollar go. Ja. Dus dat kan ik. Na tor dati, apchima koyer dat jere no uno kan meka skoro ja. Ja. Want a 200 miljard dape. A de dape ook toe. We broken later. Ja. Dus beter meka frigo ina atoso. Meka zweef gooi na atoso. Kan je dat niet? Ja, want dat die vieze aatjet nap dape. Dat go to, bauxite, Ja. diamanti, Alasan. de nake onder een voet toch. Oh. Dus hij fantaseert toch. Dus later aan kotje zelf tak pembet na pupota bord. Dus aan ben nak me 200 miljard. Ben nak onder een voet. Ja. Dus dat we mekaar trouwen lucht kasteel, dat gaat hij zweven. Maar jere no, me vraag me seraf. Sa regering die nanga akru het ding van volk jongen. Dat asan zou jasa ede. Isap sa de bies mo tak toko dini hersen. Dat de mij denk ik. Dus de grijze cel zou abi. Ai. Dus de mij berichten dat isabi de man se spot de man die bepaalde man want op tima die doe hier bij. De man spoit oligwe nyau ligwe na ma hersen. Met tegen jongen. Amane denk boemoro. Wat dat kasan nati. Ja, dat grono boom. Ai. Dat pede bijis ma vetang. Met tegen jongen dan. Joko takasan na televisie. Dan mij zie dat wat zij leggen dat pe. Zij sangayo. Ja mo. Agrono boom. Grono boom. Ai fu. Dai ka fruisa la des mem im Fu een skoro. Fu een skoro. 3 stong harso, 3 stong hard prikkel draad harso. Ja. Agrone dansi. Agre dansi. Agrono boom. Agrono boom want me di debe pota borta. De no agrono be dansi. Meneer, dus met tegen Masar Gambo, alle den toer dat zie, dat je ziet dat je aparte bedrog eigenlijk samen door Albina dape. Na probleem era, onderling de monfetiera. Maar daarmee zijn ze bezig. Ano buntok, maar jere jaso, maar de man is denkt dat, want alla CP Masar Chango, de man op een reactie, dat de kan een showproject of een sani. Dus dit na antwoord. Die Masar Chang promise desma dat hij bij verkiezingswinst, de man bouw als score die desma dape. Nanga brandweerkazerne. Brandweerkazerne. Alla de school. Maar dadelijk jo jere taki a brandweerkazerne, do bouwen toe, dat do truse gwena nyong atos of marwina. Die Albina. Au zweef go dape toe. Maar eigenlijk dat kan, want zij dat dape. Not ne gebeurt dape, dape na niet in te kapito. Not. Je verstaan. Maar het tak over dat serieus remor. No man. Helemaal. Akabatuba. Isabi toch. En
En als zo de man, wan zet de gezondheidsprobleem voor Marwina. Na zo, no? Ja, zo, no? Miserf no sabi era. Meneer. I sabi toch. De mij omzeil ala de sani. Je omzeil onderwijs. Je Ja. omzeil volksgezondheid. Ala de san dat je doet. In 9 jaar doe om een belofte. Boy. God forbid, this is rubbish. I sabi toch. No waf de no los in. Ja, maar... Karwan Jimmy man. Maar jere no, was er gambo. As score to sa mij tak no. Score op 1 oktober, de lagere school. Ja. En middelbaar en ik dat de 10e. Ja, Voor nou, 10 oktober, ik 10 oktober. Ja. Voor nou, kom je 10 oktober. Ote je zet daar infrastructuur van atoso. Ote je ontruim. Ote je krio, ontsmet. Je doet wel los wat sani. Dat is mooi les. Hè? Sumo les. Me no sabi. Want des man do les. No go don da pa fisa atoso. Skoro, Ja. fisa atoso skoro. Ja. Is do wakti ayuru. Want dem awan oso tu. De Alasam man amido. ano strati do tam. Kade dos don fisa atoso skoro. Atoso skoro we karasani. Dos Ja, don da pe ato wakti. so score. Ai. Kade do chis camera da petum. Kande ook tu ai. En dat asi chiko da fayo du. I volksgezondheid na nihil. Da De klari. uduya. De klari. De klari le man. Meneer. Isabi toch. En isap fa de man die se dusani. Ja. De man die se dusani leki. Te de man mek wan strati. Wan passie. Of dichi wan gotoro of wan sani. Ja. Dat de meisje san lek na wan gunst. Taka toranga mi wata sa no man dere nga top mi ara. Je vraagt ons even af. A volk kiest de man trouwens de minister, parlementariër. Minister dape in Morocco, we Ja. payu. Dus tego, je go dik wan gotro of je go put wan strati. Dan hem collega, ik heb gewerkt. Je moet werken. Je moet, je bent Je moet verplicht. werken. Je bent aan het werk. Natuurlijk, sasa Ja. werken. Sasane worko. Niet anders. Daarvoor ben je daar. Ja, natuurlijk. Maar en je bent takwan sani, tak te de man kost don de denk moro. Dus dat hier. Je verstand op 0 zetten. Nee. Isabi Nee, toch. helemaal niet. Dat zie je. Apchima, je ziet dat ze tek apchima toe toch? Ja Dan toch. moet ik verstaan van mijn poti ergens. Ja, de Dan poeren. moet je go, je tak pchi olie bij. Olie. Dan heb je trasan En dan nog sanyara. Ja. Isap sot olie de No. mijn poti. Fosi de bidjes maf met de be bron udu of mek fire. Ja. Dat de man be gebruik bron olie. Oh, is dat de man terug doen. Afgewerkte olie. Van mijn contact gewoon op bouw. Fiko taki bouw. Meneer. Maar ja. Isabi toch. Isabi, terwijl TB bestrijdt corruptie, Ja. ibe abwan financieel boembeleid. Nee, hoe zou financieel nang beleid. Dit is dat nog de. De no de? No man. Nee. Er regering is nou aan het financieel nang beleid. Odi de manier financieel, de mij go de mij holen uit de Klap, klap, scattering. direct. Isabi, Beleid. Beleid de trappen. Ja, dat nog de serie. Dat met ik ba beleid voor de man at de mas wiki, de man drain, de man kon na oser na parlement de nego. Parlement de nego. Nee, zeker niet. Daar gaan ze niet. Oser. Oser. Daar man tak laten we dat doen. Ja, de moet dring. Abung of ano bung, we chago. We chago. Ja, Isabi sakane toch. wako. En dat je shi sang a volk voor a starati etaki. Ja. Je archi voor a missie die se etaki. Ja. Na een vrouw die ala deede minderisma. Ja. E shasani na Ja. leksa we etaki. Tak jong woroko ano gunsje doe if je doe aan Zo simpel is het. Isabi toch. Ja. Wat jano de almachtige. Nee. Nee. Isabi toch. En archi, de baga vrouw. Ja, De ja. archi sabi die mijn taki. Dat is. En ik weet nog, in 2011 heeft de regering het volk opgeroepen, iedereen die aanvragen had lopen, om te herregistreren. En ik heb zelf ook daaraan deelgenomen. Ik heb een strookje gehad, een controlestrookje. We moesten natuurlijk alle stukken die nodig waren, moesten we bij elkaar hebben. Dus je hebt er geld op uitgegeven, je bent er naartoe gegaan, je hebt er tijd aan besteed. Er is geherregistreerd, je hebt een strookje gehad en verder is er niets met die informatie gebeurd. Je vraagt je af, wat gebeurt er dan in deze verlichte, gedigitaliseerde tijd? En vorige week zei iemand tegen me, van, juist daar wilden ze jullie hebben. Dat jullie gaan herregistreren, want nu was het graaien voor hun makkelijker. En ik geloof dat dat waar is, want ik heb het zelf ondervonden. Ik heb zelf een kwestie lopen van de Grote Combiweg, waarbij duidelijk is dat hier en daar gronden zijn gegraaid, ook waar mijn grootouders gewoond hebben. Wat ik kan bewijzen tot voor de emancipatie, voor 1863. En ook dat is verhandeld. Dus binnenkort zal ik ook weer mijn stem daarover laten horen. Want ik vind dit heel gemeen van de overheid, dat ze je oproepen om te gaan herregistreren. En dat doe je dan. En verder hoor je niets. En dan op een gegeven moment
merk je dat het juist bij hun en hun vrienden terecht is gekomen. Wat voor overheid is dat? Wat voor gemeenheid is dat? Dus als het aan mij ligt, ik ben de afgelopen tijden, zoals ik al zei, in de publiciteit met kandidaten van het volk. En ik wil mensen vragen die ook bij de herregistratie geweest zijn en nooit meer iets hebben gehoord, dat ze even contact maken. En laten we kijken hoe we samen, eigenlijk lotgenoten met elkaar, hierover kunnen discussiëren en onze stem laten horen. En zoals ik het al vroeg, mevrouw Teelborg, van de projecten die ze initiëren, u zei ze zijn het gewoon verschuldigd aan het volk, maar, en het zou gewoon regulier gedaan moeten worden, maar wat ze nu doen, ziet u dat niet als een verkiezingsstunt? Natuurlijk, als het onder als een partij zegt dat zij het gedaan hebben, dan is het verkiezingsstunt, vind ik. Wegen moeten gemaakt worden, bruggen moeten gemaakt worden. En dat is niet een partijaangelegenheid. Dat zijn onze belastinggelden. De regering die daar zit is verplicht dat soort dingen in orde te maken. Het is niet een partij die dat doet. Wij betalen allemaal belasting. En het zijn onze belastinggelden die daaraan besteed worden. Dus ja, men doet het zo en dan lijkt het, dan inderdaad, dan zeg je dat is een verkiezingsstunt, ja. Zijn er nog andere dingen waarover u zich zorgen maakt? Nou, de volksgezondheid is er ook zo eentje. Ik heb vorige week nog iets meegemaakt. Ik betaal mijn premie op tijd. En ik betaal bijvoorbeeld op 16 augustus. Mijn SZF is dan geldig tot eind september. Dus de oude kaart laat ik thuis. Ik ga naar een apotheek. En die vraagt me juist die oude kaart, terwijl ik dan tot eind september verzekerd ben. En ze hebben me niet geholpen. Ze moesten gewoon die kaart hebben die tot eind augustus geldig was. En ik zeg, als ik niet had betaald, dan zou ik die nieuwe kaart niet hebben. Wat voor onzin is dat? Maar goed, het is hun strategie. Maar stel je voor dat het om een ernstige zaak gaat. In dit geval ging het ook weer niet om een ernstige zaak, toch? Maar stel dat het om een ernstige zaak gaat en iemand komt van heinde en verre, toch? En je helpt die persoon niet gewoon omdat de persoon bij is met zijn betalen en de nieuwste kaart heeft. Wat voor onzin is dat je zegt dat je die oude kaart moet hebben? Dat soort dingen begrijp ik niet. Weet je, dan lijkt het alsof we in dit land hebben we nog verstand of niet. Weet je? Dus op verschillende vlakken zijn er zaken waarbij je soms denkt van, hé, anno 2019, laten we ophouden met dat soort dingen. Weet je, het is een te verlichte tijd om nog dom te doen. Want VHP drijft op niet Hindustan nu. En morgen gaat verkiezing gehouden worden. VHP gaat winnen op niet Hindustan. Zo populair zien we. En daarom hoor je Hoogaard dit, dat zeggen. Dat mij baby no, zei de king. Zo, we dat doen si alibi, na dat na alibi tide na de, maar onva programma Sarana Seipsa. Teji taki nogo in des robo disi. Helemaal niet. Want dis na chisi. Dis de kar ora spot. Ja. Sem sabi. Dus teno wan de na san disi. Dan inom lembo liser. Dat moet je helemaal niet doen. Ja. Inom adiner. Nee. Inom waiduser. En if is charmiler. Dat na hoigri. Helemaal. Na sant heb sa marwina no. Ja. Charmilazi. Ja. Na dat heb sa des my vet onderling. Isaba wainchara trawang alebos kopu kopanya. Chis de potip ching. Ja. Je verstang archi malukumang. En sami ete you. Wees heer in het verkeer. Op samen sweet weekend. Wango sontu weekend. En usabu serefi. En zij doe in een weekend, want volgens mij woroko, dat de ne ap tema te satara zonde zo, de trusiani na grong, pranuansani, maak je economisch weerbaar, benut elke vierkante meter op je perceel, sobu sonaf jepi servi na tempo crisis, en meaning na masar dek na die Orange Movement gambo. Ja, masar gambo, volgens mij tapu, maar takanga sena mambaga, omdat we si toda straat, we zien zatera straat. No, je ziet dat de man die bezig is, haal de goter op. Na infrapsiegen. Met zo'n bepaalde zaken. Dat we zien dat we, dat we lo, doti, plastic, blik, alles aan dat we in de goter. Dat we halen op. Uno etaki, we aksa regeren ook toe, dat die haal op. Dat we poten assisi, tjouwen truck,
pure san direct te ale kong da go ina go baga Alla malay was go. Alla malay go na go burku we burku. dat we taki we actie aan regering voedwato dat ook toe maar tegelijkertijd we takanga volk dat gere no ala de san sango dape na umeke na poten dape troen dape dus mus sorgu tak uno trove doti moro tap strati hoor you kon de kring en tamara you kan taki pemi etang omgeven pemi etang na mi sorgu mi na mi buurvrouw na mi overbuurman sorgu dat asan kring en mi na sanama dat je kan nak tapi borsu en minena Mazaroet rest Suriname Utaki grantani temunde brekte 1 euro do denasani.